Stoomvaste. Stoomvaste Radio. Voor u, voor jou, voor ons allemaal. Moet ik je feliciteren met de nieuwe snelweg, Daisy Delano Bouterse Highway. Nou, met het neemt aan dat naman moest man breken naar Amel Paldisi. Dan nego suman making of suman no making. Nasrana man op zichzelf making. Ja, dus die breed aan de snelweg. Nou, ja, maar moram konto. Omdat de man taki, arrangeren die stad dat die, de man oroko na infrastructuur. Dus in beluku taki, walosan de man doe en sa de man ook badu, sa de man doe ete. Dus baka verkiezing maakt niet uit suma de nabowend abif godoro. Maakt niet uit zomaar de nabowend, maar bedoel, vind ik kwam broekje daar, een passie snelweg. Dat je moest voeten nabowend toch? Dus de man ondankbaar is dan, denk ik dan. Nee, asan nego zo. Asan nego over taki, daar kan een discussie doen. De man begeven aan taki, want de mij voor een sociaal programma, toch? Plus de man pakken infrastructuur aan, voor akonderen. En je ziet dat zoetjes aan, de mij doen bepaalde zaken, want we lopen die bij de achtergesteld in de buurt, bepaalde passies dat de man meki, de man die ook te bezig taki, de man ontwatera heri foto Paramaribo, waaronder in berichten taki zwarte hoeberstraat bij de wan dengan na ader pe awater no bemangue. Dus en de man met dat hij dus ibriti, helemaal aan de regering als ik het zo hoor. Nou, en ik go voor taki breedte naar de regering, omdat in berichten taka crisis sang naksernang, na uit uw eigen schrijfie en uit eigen middelen om proberen voor kon boven. Eigen middelen? Pik me op aan eigen middelen toch in die zin van taki, in bloeken dat even na money. Ai. En die jongen doen bepaalde sani. Dat wist na lening go lening, voor kan bereik adul dat die, dat je bief doet dat die. Want bij de opening, meer toevallig slitje, ik weet niet of het aan mij ligt, ik hoorde op een kondreman, dat meer houtje ja tja, iets op zijn dat die. In een sabbat volkslied dat die, in lering. Als neesi no? Als neesi volkslied. Meer ala toe. Ja, dat niet volkslied. Bij de opening is krikkie. De ambassadeur bij de dapeto. Oh, dus daarom. Nee, gewoon voor daarom. Je was sapsana, je punt voert over als neesi of je luko adul serevi. Maar luko adul, maar luko no. Als neesi ambassadeur, ik vertegenwoordig China. En dan heb je een Dalian die er ook in Sernang. De man er ook op zo. Nee, omdat je zei net eigen middelen dat hem tak eigen middelen mino hier no trouw mino hier zo Sernang volkslid mino hier aan ko chance ja isabatex en dat na probleem voor Sernang man. Sana probleem. Dat die wanneer gaan zijn no wanneer. Same luku tak adekba. Dat die luku. Hoe breed tak ko, maar if je team tak eigen middelen dan minder. Dat is heel goed. Eigen middelen in die zin van dat die ding grens bepaalde sandik moeten uitsternen. Plus na 60 miljoen akostono. Akostranang. Afuru hè? Voor 9 kilometer. Frans in denki aan nageslag. Minanga you kan er nog geniet van, maar dem chifu zei kong, de moest geniet van. Nee, je zegt voor geniet van wat dadelijk je go race drapen. Tapé. Nee, go voor race, maar bedoel dat luku umanga you de jana Holland. Je ziet de highway puja toch? Je ziet de snelweg puja. En dan moeten wij nu in Suriname moeite doen om dat ook te kunnen hebben. Absoluut. No. We ontsluit alle de binnenland, kom ik Paramaribo. Isabi toch, luku adrensa de man abi voetbal wan trap. If you look op Paramaribo. Ja. Wees iemand brei uit in een man. Nee, dat is waar. In een man bradi bepaalde passie in. Na 40 jaar lang asan go. Dan minego, skoiven tap regering of regering aan de sustanati. Want doe bij de onafhankelijk voor tata. Doe bij de afhankelijk voor tata. Next, de man doet dat de man zet a heri Paramaribo op, zet a heri ontwatering. Dat zijn het nog doen. Ja. Dus naar buiten is het denk ik nou.
jij wil specifiek praten over Bouterse. Ik praat over Surinamers. Vriend, if you was dolek president... Dan ga je ook over mij praten, toch? Nee. If you was dolek president, Juna president wat kondre. En in Marokko die akondre da in Marokko. If je dubung, dan tak udi i dubung. Maar dat is het probleem. Men wil niet aangeven dat hij moevoerprojecten samen doet. Dat gewoon dat kan maar doen. If je de oneens naar het trasani, mag je dat ook zeggen. Absoluut. Simpel. Nee, Oelop, verder. Maar daarom bel je toch, omdat mi saptaki in Tjara balans kon ik Boutis. Zijn nou Boutis? Ja, man, dat je maar etiket dat ik bedoel. Mino maar etiket. Maar wat is nou de definitie? Ik weet niet wat het is, maar wat is de definitie van een Boutis? Zijn nou een Boutis eigenlijk? Een Boutis? Ai. Nou, maar die loopt Boutis persoonlijk toch? Oké. Ja, toch. Mi loopt de ideeën voor een revolutie. Oh, je gaat maar voor een revolutie. Oh, je bent ex-militair, hè? Ja, toch. Oh, dus IT naar even gedachten. Logisch toch, Rokkodje Fernand. Ja, maar... Oké. Er is niks mee. Maar die gedachten waren goed. Of zijn nog goed? Nog steeds goed, toch? En u vindt dat de mij voering uitboem? Tanga nou, de mij met moeite. Ik kan taxa iwani. If you know one thing of you know one thing, de mij met moeite. Nee, ik bedoel, vind ik moeite, dan ben ik al blij hoor. Oh, maar Juna Shitaki Wallosan doe, vindt plaats? Weet je, iets op meer tiende maand, meer koers de tap 21, meer kasreserve verdwijnt, dan valt het weer dat die, dan dat pakket, dan luister naar mij, dan meer lange, dat zie ik hoor niet, ik zie lange rijen voor Chotelal, winkels zijn leeg, dit soort van dat die meer aan met takjum, ja, ik moet Rinaldo Max wel bellen. Voor leg me zeggen. Lekker voor je op je lijn. Je staat op je lijn. Nee. Ik kan niet wat zoeken leggen uit Frans. Menanga je scoren op een financieel-economische vlak. Maar, lekker leek. Dat wordt ook lekker leek. Ja. Toch? Tenating, je verstaan, tenating je ziet in feite van een koersschommeling daar. Suma abi a monopolie in handen. En de man die a monopolie in handen, no de regering die gezin. Je ziet toch? Nou, van de man teka valuta wet. Nooit meer tak bijvoorbeeld NPS of VAP of een oppositionele partij tak jere no. Mi vind dat a valuta wet boom, maar this is ontbreek. Koop het zo, want we ook ja volk. Dat hebben ze niet gedaan. Serieus jongen, Mokari Maku, serieus jongen Maku, geloof jij echt dat na SMA is die koers gaan omhoog? Je weer bril naar Frans? Ai. Of contactlens? Me weer bril, maar je brief aan dat echt nog? Nee, maar dan moet blame you. Want dan, if je nog maar shisa epsa, want na komende verkiezingen die maar dat na politiek toch? Ik bedoel, zoek op me regeer zo onmogelijk. Dat hij nog maar regeer. Ik heb het ook, we horen jam jija. Want minanga you deja Frans, iwan temi taki. Toch? A her media. Toch? Den oppositie anu. Ik denk je. Dan mag je het ontkennen if you know wani. Fafamatif unu. Fafamatif unu. Minanga you mati. Zuma. Isabi. Onze ex-collega. Ai. Ja, hij maakt het goed toch. You take a same lane voor... We karen ding. Wij zijn Limburg. Limbo, je want dat. Limburg, ja. Wij werken samen toch op de... Bako, ik ga Limbo niet bespreken, want ik man op persoonlijk. YouTube. Nee, maar omdat jij zei, die media is in handen van oppositie. Frans, met grond tapoeieren. Met grond tapu saptide. Nog tak voor ja. Nee, Rinaldo Maxwell. Ja. Beroko na een nieuwsdienst voor Radio KBC.
Frans Pinas beroko in a omroep. Limburg beroko in a omroep. Ja? Clifton Bram in a omroep. Ja? Pino Ravenberg in a omroep. Dus Oestappe ook moto. Ja. Maar nee, ik heb het niet over Poogmoppen en het Poog bij doen, want ik ben komen, Isabi, mino bij de echt drappen. Maar hier no, mino ontkennen. Je moet, Frans, je moet het niet ontkennen. Mi ben erbij. Je hebt dingen meegekregen. Je hebt dingen meegekregen voor Apadi Poedape. Ik wil niet zeggen, ik belly voor kon leer me om mijn les. Orlando Karamatali. Meneer belly voor leer me om mijn les. Ik bel je om voor te over de politiek voor zijn. Want je. Ja, dat is dat bij je politiek motor. Maar kon ik me pa. Dan ben ik leuk voor je opname die share, want dadelijk kan ik gewoon reageren bij elkaar. Je zijn toch uploading. Ja, dat ga ik doen. Maar zijn dan mij reageert zo heftig tapnieuw? Is dat maar bij de twee man toch? Nee, dat na. Je hebt een gevoel dat in Limburg. Want mij arki je die bespreekt een Limburg naar een collega van je dape. Ray Darsan. Ja, Ray Rosé. Ja. Juist. Je bespreekt Limburg en dat soort dingen. Maar dat vind ik niet op zijn plaats. Is dat toch? If you doet een programma, en mij doet een programma, respecteren hoe ik die programma toch. Jij houdt je meer bezig met Surinaams aangelegenheden. Je interview oppositiesma, je interview coalitiesma, je hebt je eigen standpunt, je hebt je kleur, je kibri je een kleur voor je. Sa in een wangi prijs. Limburg heeft een kleurprijs. Hij is een NDP'er. Oké. En onderstaat dat je naar PHP. Maar je ontkent het. Ja, klaar, je sabi. Ik wist het, hè. Maar het is niet jouw probleem. Ik kan tegen van als je. Luister nou. Maar al mijn vrienden in de journalistiek in Suriname. Nee, maar mag ik praten, vriend? Ik heb jou gebeld. Al mijn vrienden in Suriname, alle columnisten, zijn VAP. Weet je waarom? Als je een NDP'er 3 kritische vragen stelt, dan je naar tegenpartij. Maar dat dan moet je om kritische vragen te stellen. Het hangt er vanaf, Frans, hoe jij je vragen stelt. Je mag vragen stellen. Toch? Maar het is toch overduidelijk. Je moet je niet schuilen. Maakt niet uit wat voor partij je wil aanhangen. Je mag. Het enige wat je moet doen, je moet tijdens je programma. Maar ik maak geen talkshow in Maku. Ik maak geen talkshow. Ik geef geen mening. Ik stel alleen maar vragen. En je geeft mening. Frans, ik zeg het nogmaals. Je geeft mening. Je gaat in discussie met mensen. En je doet alsof mensen vragen hebben gesteld. Je know de eens dat je stelt die vragen dat. Je moet het niet doen. Oké, dus dan. Ik staan niet bijvoorbeeld. Kijk, een mooi voorbeeld. Bijvoorbeeld niet reageren, toch? Ja. En dan wat krijg je? Wat krijg je? Dan wordt Trasma die bijvoorbeeld nog de regering discussie. Dat is maar dat hij belt. Dat is mij reageert op me. Waarvoor ze me etaki? If once maar bel als maar tak wat verkeerd zijn, bijvoorbeeld tak aan de lokbouta of aan de regering die. Naast mijn mening, ik respecteer het. Minego reageert op asma. We praten over feitelijkheden. If de mens nog doen, laten we over die dingen praten. If ons maar bel, asma, geef een mening, atrasma zij bel, wat jij moet doen, Frans. In tegi asma taki, geef jou een mening. Nog reageert op sa atrasma taki. Nee, maar dan vat je het verkeerd, man. Ik reageer niet, ik geef nooit mijn eigen mening. Ik vat alleen maar samen wat mensen zeggen. En ik stel vragen, man. Hierom komt vergelijk maar aan Limbo. Limbo na monoloog. Limbo na ewa etaki. Ecosysma. Ik tak sa Limbo effecti dan. Limbo kosisma? Nee, maar iets af Limbo de. U zat tak na Ugro Lembo op toch? Dat weet je. Dus nee, is niet waar. Is niet waar. Libasanati. Maar if you know an taki me, attack me. Maar dat maar. Niet waar. Vriend, daar moet je het aan Lembo overlaten en ik kan maar reageren. Ja? Maar luister nou. Huh? Je kiest een opleiding vanuit soort opleiding. Liban Sanati. Maku, soort opleiding heb je toen. Je had de kaf Lembo. Niet Lembo opleiding. Dat is Sabi. Realiteit. Oké. Nee, maar luister nou, Maku, je moet je niet verwarren, man. Maar jij bent niet de eerste hoor. Ik hoor het vaak. Voorzien me bij de ABOP nog. Dan bij de PL. Dan Saneno, VAP nog.
Nee, jij zoekt aan die schrijf. Maar, maar je hebt nee, maar Frans. Maakt niet uit zo toe bijvoorbeeld politiek partij you en support. Mi loop je let mi barada. Altijd mi loop je toch? We kunnen verschillen op politiek vlak, we staan barada. Kondre. Ja. Nee, maar luister nou. Maar weet je dat het voor mij als journalist makkelijker is om kritiek te leveren op een zittende regering dan op oppositie? Want oppositie bla bla alleen, maar een regering draagt verantwoordelijkheid. Dus altijd meer kritisch worden op de man. Dat kan je dat begrijpen? Maar dat mag toch? Mino, maar kritisch toen zit tap somo nanga pro, nanga Curtis, nanga Alfaisif doe. Want ze zeggen alleen maar, ze hebben nog niks gedaan. Maar ik zie wel wat de regering doet. En dat zijn voor mij feiten. Ja toch? Oké, Frans. Oppositie, je interview oppositie. Ja. En dan bijvoorbeeld Somoharjo, je interview Somoharjo. Ja. Dat Somoharjo leg je uit dat ja, regering is nog doen noti, de man is corrupt, luku Seitsa, luku Dizzy. Jouw taak is als journalist, je moet toch doorvragen. Dan ga je sommige vragen van luisteren, nou oké. If de man is nog boem, wat ga jij nu concreet, moet hij jou kunnen aangeven van luister nou, dit concreet nu aan doen. Temi kon familie Osaka koers, met jou voorbeeld, want de prijzen in de winkel heet toch? Ja, we moeten kunnen aangeven van Lukuno, de maatregelen die ze moet treffen, dat die de prijzen zakken. De maatregelen die ze moet treffen, dat akkoord zakken. Temi kon met moro passie, zo. Temi ook moet naar money. Hij moet het kunnen aangeven van Lukuno, den. Amoni heeft naar Leni of Peo Kotik moto in een belastingssysteem, dat hij jou twee moro regering. Want ze komen en ze geven aan van Lukumi op een regeringsprogramma ja. En houdelijk in de sapsaning. Nou, ik wel. Nooit de mij let je uit dat je no, meer regeringsprogramma ziet er zo uit. Ze geven je niet concreet aan. En jij als journalist, dat moet je doorpraten. Ja, boy. Simpel. Je geeft me gewoon... En die actua NDP even. Je maar cursus, ja. Nee, aan de cursus, we dat kan ze van dit ook. Mine arkieboom, mine teken op die regering, of mine teken op die NDP. Maar if je gaat dat wang, man die de naar de regering, toch, of een NDP'er. Die mannen hebben stoffen om aan te geven van luister nou, we hebben dit beloofd, unodoro dape, maar luku, dit, udo. Ze kunnen het aangeven. Maar wat hebben deze... Maku. Nee, even Frans. Wansan motakete. De traman die bij dekba, tegen voor gelijk, toch? De man tegen exact dat economie doet, die mi leggen wat ragoten naar binnenland, mi pot telefoon die mi praat om mijn jari, mi bouw om mijn osso. Ze kunnen dat niet doen, maar dat zijn feitelijkheden. Het is simpel. Ene actie wa NDP'er of regering dat lukono, sayo doet tegenkosten. De moet tegen dat lukono met bouw moro osso, met bouw moro, met probeer voor bouw, met moro passie, infrastructuur, we zoeken voor agrarische sector, we zoeken voor actie wa oppositie man, tekens do sayo do, me srotoning. Dat jou jere. Ze kunnen niet met oplossingen komen. Enige wat ze gaan doen. Ik ga je adviseren om vaker naar mijn programma's te luisteren. Want de meeste opposities aan mijn actie, maar ik sta wel daarop dat ze iets te melden hebben. Aan de kostregering heb ik niks aan, toch? Is dat niet? Ik bedoel, de meeste oppositie met wie ik praat. Ik vind dat ze wel een punt hebben, maar ik denk van ja, de beste stuurlui staan nou wel. Tangadappe. Welke punt hebben ze? Man, ik zit niet hier om partij. Ik zeg, ga terug naar. Go naar YouTube, standvaste kanaal YouTube en zie alle interviews zijn daar. Ik kan in de oppositie of ik wat ze zeggen. Maar minimaal verdedig man agenda hier en wat ze gezegd hebben. Niemand verdedigen. Twee dingen spelen een rol bij jou. Ben je journalist op dat moment of ben je programmamaker? Want programmamaker kan je bepaalde dingen stellen toch? Maar als journalist kan je niet in debat. Je moet alleen je vragen stellen. Dat is niet waar. Jawel. Nee, maar dat is iets anders voor de opleiding. Maar dat is niet waar. Als journalist moet je juist kritisch zijn. Nou, dat heb je me niet begrepen. Ik heb gezegd, als je journalist bent,
Mag je alle soort vragen stellen. Je stelt vragen, je gaat niet in discussie met de persoon. Vind je het goed als wij niet over journalistiek praten, maar gewoon over Senang? Want jouw mening en mijn mening aan mij verschilt. Journalisten zijn gemaakt om kritische dingen aan de kaak te stellen en voorlichters zijn voor positieve dingen. Dat is een verschil, maar ja, dat moet je begrijpen. Maar Libatori dat. Nee, maar ik journalisten dit wij naar journalisten passen en dat soort dingen, dat ze journalisten zijn, denken dat ze journalist zijn en vragen kunnen stellen en denken van, maar ja. Maar Koen, je kent me, ik hoef niet te zwaaien met pasje, toch? Ik heb er niet over gepraat. Oké, dan maar wat hebben we? Maar jij vindt dat het goed gaat in het land? Ai boy, ik ben een interview de Matif Mimoro, man. Ze gaan persoonlijk, man. Dan met elkaar de Matif Mimoro op radio gaan ze echt persoonlijk. Vind je dat het goed gaat in Suriname? Niet helemaal. Niet helemaal. Niet helemaal. Oké. Niet helemaal. Maar aan de keren die doen alle moeite, zonder ontwikkelingshulp, zonder hulp vanuit Noordzee, laat ik het zo uitdrukken. If you want to zitten huishouding, you have money, je moet look of als je boet voor zitten dat die awaka. Maar weet je, ik hoor wel eens veel dingen. Kan je aan mij wonen dat kasreserve verdwijnt, corruptie zo. Hoor je die dingen ook of ben ik de enige in Jeruzalem? Kijk, vanaf dat die ICT, internet, tekwarage in Suriname, mijn sabib de mij hoorden bezig daadwerkelijk naar echt ontwikkeling in Suriname. Wat men doet, je moet nagaan, meeste bovenvoerstaan naar je stak naar fake news. Dat je hier taki, de man voeren money uit kassareserve. Je ziet dat de autoriteiten komen. Daarna fake news. Daarna fake news van 100 miljoen kassareserve gestolen uit de centrale bank. Is dat fake news? Men heeft toch aangegeven dat er niet gestolen is. Waar is het geld dan? Heb je toch aangegeven, Frans? Die banken hebben geld bij de moederbank gezet, toch? Oké. Afspraak make it. En dat zal het niet nog mangarabu, jong. Afspraak make it dat hier no, met pot bijvoorbeeld 200 miljoen ja. Ja? Je kan gebruiken, maar if you go naar money, raadpleeg unu dat hier no luko modu disi, modu dati. If you no melde me, ik gebruiken, bijvoorbeeld voor buy go to of importeer disi of dati, you no melde de man. Daarover ging het. Nee, maar dat is niet zo. Heb je 1 minuut? Ik wil je wel uitleggen waarvoor kassareserve bedoeld was. Kan de Juno begrijpen of kan de heer allemaal vanuit één kant, maar luister nou, kassareserve was wat daar belegd was door de commerciële banken, bankiersvereniging. Dat was. Je moet, Frans, je moet me zeggen wat de voorzitter van de Raad van Commissarissen van de Centrale Bank heeft gezegd, meneer Kerpalani. Geef me exact wat hij duidelijk heeft aangegeven ten aanzien van die kassareserve. Dat heeft hij mee. Waar is meneer Kerpalani nu? Waar is meneer Kerpalani? Nee, maar anyway, laat meneer Kerpalani. Nee, even Frans. Wat je is, misap tak mangai playboy toch? Lees me kifado dat ik go lompsa. Nee, dat is niet waar, dat is niet waar. Je maar hoor me dapo. Archibong. Je hebt een centrale bank daar. Je hebt een governor, toch? Boy. Je hebt een directeur, toch? Ja. En dan heb je de raad van commissarissen. Even san gomis naar bangi, Archibong. Ja. Even san gomis naar bangi. Wie moet je aangrijpen? Ik zou die governor, de raad van commissaris, voorzitter. Nee, de tweede persoon is de directeur moet je aangrijpen. Oké, anyway, de hele top van de bank. Maakt dus uit, de hele bank top. Juist. En die mannen die de governor moeten controleren. Dat sowieso. Maar als de governor gaat praten dan, hij heeft ook een baas, hè? Ja? Ja, en als hij namen noemt van meneer Hoefdraad, dan waarom wil die man beschermen dan als hij zegt van... Nee, maar wie is de baas van de governor? De president en hij is ook een monetair over de president. De RVC is om daar te controleren. Oh, dus die centrale bank is niet autonoom?
Niet in Suriname. Het hoort autonoom te zijn. Als het autonoom is, dan mag die... Even luisteren even, vriend. Je moet, dit zijn de problemen waar je in discussie gaat. Ik ga niet in discussie met je. Zeggen, even, Frans, jij zegt van dat de centrale bank niet autonoom is. Nee, dat zeg ik wel. En dat is het probleem. Je briefsa je etaki. En dat moet ik volledig maar. Frans, je etak de waarheid. En dat is 30 februari. Nee, maar Koe, je weet het zelf, man. In Suriname is de centrale bank toch niet autonoom? Als de centrale bank niet autonoom is, en waarom kan de president aan de governor zeggen van luister nou, kom gelijk morgen met een koers die de bank moet aangeven van luister nou, die is een akkoord. Nee, de president wil... Maar wacht op die man toch? Nee, ja, dit is natuurlijk. Het is makkelijk om te zeggen dat het de governor is die het... Het staat hier. Nee, de minister van Financiën kan de governor niet zeggen van morgen moet je met een koers komen die bijvoorbeeld 7 is of 8. Een president ook toen een doen. Ja, er is een bankwet toch, de governor die bepaalt. Als hij aangeeft van luister nou, vanaf Tamara akkoord naar IT, dan we hanteren IT. Dat is een valutawet te trainen werken, de allemaal saptaki vanuit de centrale bank akkoord naar IT. Nee, luister nog. Allemaal wat die governor. En dat weet je toch, nou je komt met taki, een centrale bank aan de autonoom. Hij is niet autonoom. In Suriname niet. Volgens jou, voor jou bijvoorbeeld. Nee, maar als je mij 1 minuut geeft, dan wil je geeft je 10, je geeft je een half uur om te praten. Als je maar mij 1 minuut geeft, dan wil ik je uitleggen. Het is niet autonoom omdat de centrale bank, de governor van de centrale bank, hij zou een koers moeten afkondigen. Ze spelen politiek mee en roepen het is 7:30 centrale bankkoers. Maar die centrale bankdirecteur, de governor, die zegt tegen de president, Bouterse en meneer Hoefdraad, minister van Financiën, van dit gaat niet werken. Ja? Want als de president vindt dat de centrale bankdirecteur zijn werk niet doet, of governor, dan ontslaat hij hem toch? Maar hij kan hem niet ontslaan, omdat hij voor jou, mensen als jou, de Bautisten niet heel ver nadenkt, klinkt het mooi van Roemerhout tegen Roemerhout. Mij ga je niet triggeren, ik heb je al door. Nee, je wou triggeren niet. Nee, maar weet je, vriend, als Roemerhout dat hele zaak traineert, dan moet hij toch ontslagen worden. Maar dat gebeurt niet, omdat iedereen weet van het werkt niet. Het kan niet. Je kan niet tegen die vrienden van de regering zeggen van ja, vanaf nu moet je je SRD omzetten tegen zo'n koers in US dollar. Dat kan niet. Hoezo kan het niet? Waarom is het niet gebeurd? Dus je wil zeggen dat is Roemer. Nee, dan moet je. Als die man zo sterk is en autonoom, dus hij houdt alles tegen. Meneer Roemer, Maurice Roemer. Dat heb ik niet gezegd, Frans. Wie dan? Maar anyway, jij gelooft ook dat het normale mensen zijn en industriëlen die de koers bepalen? Man. Bedrijfsleven. De Bijanumang, Frans, if you want star user blind, de star user blind. We weten precies, en vooral wie die kampioens hebben ook. Hey man, eerste regel van economie op school is van koers wordt bepaald aan de hand van vraag en aanbod. Zo wordt een koers bepaald, niet iemand die daar roept van nee. Het is al, nee, dat weet je man. Ik bedoel, als de regering genoeg dollars heeft. De beste stuurlui staan aan wal. Oké, dan noem het zo dan. Dus jij woont in Nederland, hè? Dus jij denkt, vorm van democratie zit in de oppositie. En PVV, Wilders, die zitten allemaal in de oppositie. Dus ze kunnen morgen de koers bepalen. Kunnen zij de koers bepalen? Nee, toch? Frans, mag ik je vraag stellen? Man, je mag me alles vragen. We zijn op de radio, hè, Mimati. Ik denk je gewoon voor... Hé jongen, zo gaat het iedere dag met deze vriend van mij. Taki. Afaluta werd die de man teki. Ja. Dat meneer Luku voor de contostand of van de contot tot stand. Weet je wat de bedoeling is van die valuta wet? Ja.
Weet je wat de bedoeling is? Zal ik je vertellen? Je vertelt me toch een vraag? Ja, Jimmy, daarmee Arki. De bedoeling van die valutawet is om kort voor de verkiezing zand in het oog van de massa te strooien. Maar het kan nooit werken. Nooit, never nooit. Ja? Waarom zou het kunnen werken dan? Het kan niet werken. Ja. Frans, ben je klaar? Iwani, ik kan Thiago. Omdat hij me pot me anafaya dat ik voor man kon temi ta Frances moko, me pot me anafaya. Maar me shita ki ma bi voor me anu. Oh bro. Me pot me anu in na faya. Dat moet ik zeggen. Zeiden. Afvaluta werd na Israël na Frans, toch? A waarde voor a SRD. Sa wasrana ma wani. Arki sa metaki Frans, toch? Yo no kanta in Saranang, je euro also in euro. Waarmee euro also die in euro. 100 euro bijvoorbeeld moet je elke maand betalen. Toch? Yes. Dan moet je bijvoorbeeld dollars gaan kopen van 17 zoveel langer de sanity. Yes. Toch? Oké. A wet de meeste hoeft jaren wet contacteren no. Uneta in Amerika. Weta in Suriname. We gebruiken een munteenheid die. Toch? Mooi. Alasani sa in pai of buy in SRD. Na un trots de dape Frans. If you no manchi dat die, dan mi no man jepi. Want dan is het makkelijk dat je hier zit en bepalen voor die mensen daar. Nee. Alle dem smaken een euro of zo. Of wat buy wat wadi. Die mensen moeten in dollar gaan kopen. Waarom kunnen ze niet in dingen betalen? In SRD. Oké, wij zouden elkaar de ruimte geven, toch? Una mati toch, utaki. We zijn niet op de radio, hè, maar we tak vrij gewoon, maar ja. Oké. Weet je, ik bedoel, dan hoef je helemaal geen valutawet te maken. Je kan toch gewoon huurwet maken. Wat huurwet? Huurwet van huizen en zo. Maar valutawet betekent. Wat staat in de valutawet dat Lukono, if de contract zou de man maken in valuta. Ja. Na een maand ken. Dus if a bank nou, a centrale bank dat hier nog akkoord naar 1 op 10, toch? Dat in go lukken dat if as man die 100, dan go teken 10 maal. Dan je jaman a SRD. Maar tide nou je jaman bijvoorbeeld kota ki baya dala 1000 SRD toch? Frans? En Tamara plotseling a koers opgegaan naar 15. Dat in go baya dala vujama 1500. Ano kan? Ja, maar om die man. Luister. Wij die hier toe zijn, we zien het makkelijk Frans. Nee, maar luister nou. Daarom wil die man zijn huis of zijn auto afgelost hebben in dollar. Omdat die waardevast is. Dat vraagt hij. Hij vraagt niets meer. Want hij heeft die auto geïmporteerd in US dollar. Dan te je koers jompo moet niet zijn probleem zijn. Kan je die handelaar ook begrijpen? Die handelaren die ook bij de NDP zitten. Dat is een probleem voor loopt dat aan ik moet ja. Ik praat meneer Maxwell. Ik praat voor die NDP'ers, de importeurs van jou. Hè. Ik praat voor die NDP importeurs en exporteurs van jou. Ik praat over dwarsnieuws. Ik praat over dwarsnieuws van de man. De poties van de man barda. Sanne verdient dollar. Na SRD de mij verdient. En zo wil ik dingen zijn SRD betalen. Waarom kan het niet? Waarom mag het niet? Ja, omdat zij zeggen awagi nou bij in SRD in Japan. Kan je dat stukje? Die auto die je moet aflossen. Die man heeft het niet in SRD gekocht in Japan. Kan je dat? Omdat je, look nou. Amana die moet staan de wagi. Amai kies een gelegenheid, toch? Voor zijn tek de wagi. Vanwege een bepaalde koersen aan mijn paya staat. Is niet waar? Toch? Dan amai ten teke wagi. Maar daar zit het mis. Die staat heeft geen dollar. Die mannen willen niet dat de overheid hun controleert. Nou, ik denk dat moet je een mooi voorbeeld. Thiago. Cambio ego bij dala na centrale bank. Toch? Dat sa a cambio we do, amai horden dala. Te you go buy a dala. Voor 5 euro, amai tegi tak dala no de. Da bidanu man e go dape da mai baya den dala moro diri amai bay wollo dala dape pour go doen business dat wele di man voorkomen Frans dat na asot doti sa e play dape
Je ziet die dingen, maar omdat je er tegenover staat, wil je het goedkeuren. Nee, ik denk je dat Chima Frans, ik denk je dat hij speculeert naar een adalaire. Nee, maar hier is speculaties aan moet kostapu. Vriend, ik zou je één ding vertellen. Frans, net die june broken makkelijk, june aan de ook broken. Nee, maar ik ga je één ding vertellen. Ik zou je één ding vertellen, wat je daar zegt. Klinkt leuk, plausibel in de ogen van het electoraat, van de Smasego stemt you. Maar in een echte maatschappij, in een echte economie, aan Euroko, als Yokohama zijn dollars koopt op straat en niet bij de centrale bank. Hoe wil je dat hij zijn auto verkoopt met jouw dollarskoers? Het kan toch niet? Je overal hier in Holland met dollars kan betalen? Hier? Nee, maar je hebt wel een tegenwaarde die ik wel kan Frans, betalen. Luister wat ik je vraag. Het voorbeeld is Mark. Frans, luister goed wat ik je vraag. Ai. Kan je hier in Nederland overal met dollars betalen? Waarmee moet je betalen? Euro? Oké dan. Dan zei dit is er nou wat zitten zo erg. Van luister nog vriend, maakt niet uit bij ik motto. If ik motto dan naar Holland of ik motto naar Amerika. If ik kan naar dollar of euro. Ja, die broken. Alles zijn in pay in SRD. Is die mensen hun trots? Niks mis mee. En dat spreek jij tegen? Ik spreek het niet tegen. Ik zeg alleen maar... Je geeft me geen ruimte, maar ik zeg alleen maar dat het mooi klinkt, maar in de praktijk werkt het niet. Het gaat niet over mooi klinken. Jij ziet het makkelijk. Ik zie het niet makkelijk. Ik zie het zoals het is in de praktijk. Jij ziet het zoals Bouters en NDP het vertelt aan de ghetto's. En dat is jouw probleem, Frans. Dat is niet sorry. Jij probeert mij te triggeren. Elke keer als we over een serie... Elke keer als we over een serieus onderwerp praten, praat Frans Pinat over NDP en Bouters. Het is toch een NDP-wet? Het is wel een Bouterse wet, toch? Maar luister man, ik zeg je, wat jij vertelt... Je praat er toch inhoudelijk van die wet? Jawel, maar... Daarom denk ik dat Kono Luku voor een wet komt tot stand. Kono Luku is een doel voor een wet. Dat is belangrijk. Mooi. En daarover wil je niet praten. Daarover wil ik praten, ja. Maar ik zeg nog een keer van... Als ik mijn dollars koop op straat... Want als Suriname centrale bank... Kan jij mij niet aan dollars helpen als importeur. Dan hoe wil je mijn koers bepalen dan? Want you know up dollars voor Jimmy. Dat probeer ik je uit te leggen. Kan je het volgen? De centrale bank heeft genoeg dollars. Frans. Met actie heeft centrale bank. Ano de. Arkino. If dala no de. Van wat je edit nou onder. De man bij de dollar op straat. Wat je centrale bank nou abeng. Cambio's, de man bij via cambio's. Jezus Frans, jongen. Cambio's gaan die dollars bij dingen kopen bij de centrale bank. En wat doen ze? Actieman moet bevinden dollar voorbij. Amane penning. Nee man. Amane penning Frans. Maar ik weet niet waar cambio's kopen geen dollars bij de centrale bank. Centrale bank wil alleen maar kopen. Want ze hebben niet eens genoeg. Laat staan, ze gaan zelf in kasreserve van mensen. Laat staan om te kunnen verkopen. Waar praat je over? Als je met mij praat... luister vriend, als je met mij praat... Ik met jou die in de studio zit in Rotterdam en denk dat je die hele meute daar in centrale bank weet wat er is. Ja. Je weet er niks van. Ik weet het. Wat je doet, je levert alleen maar kritiek. Nee, ik praat met governor, ex-governor, allemaal. Ik weet wat er speelt. Dat is een feit. Weet niet, Frans, je weet niet wat er speelt. Wat jij doet, jij gooit alleen maar olie op het vuur. Dat doe jij. En dan wanneer men dat zegt, dan zeg je van nee, meneer doet dat niet. Zogenaamd onbewust. Je doet het Frans. Waar heb je door? Ja, wij hebben mij door. Ben ik nog welkom in Suriname? Want China... Natuurlijk, je hebt niet. Wat doet hij? Hoe zeg je het? We hebben me door. Jullie hebben mij door. Wie is wij? Waar hebben je door, ja Frans? Okay. En wie is dat er nou? Net zang je. Dit is Bihari. Bihari. Hij is toch een Nederlander? Ja, maar wat doet hij? Hij doet niks fout, toch? Wat? Wat doet hij? Frans. Hey, maar Miwansi, Arki even. Miwansi Limburg. Kmoto na Sernang. Da koja na wa radiostation. Toch? Da ay go bumui. Na la politiek Den Haag. En leg alles wat aan uit op gotijden. Ida Schiphol. Mina nga user voor je begeleiden, man. Weet ik niet. Daarna, if je want begeleiden, je moet die terug naar... Je komt hier niet met een vreemde nationaliteit om
om te komen bemoeien in de Tweede Kamer en dat soort dingen. En dingen komen uitleggen over Rutte of de koning of Wilders. Zomaar skop je. Hier. Ik weet niet waarover je praat, man. Wat ik duidelijk wil maken. Dat is niet waar. Ik zal je één ding vertellen. Dat man, ik moet dat ik bepaal aan beleid poesernang. Maar ik zal je één ding... Vraag aan milieu. Vraag aan milieu. Wat is dat? Eigenlijk is dat zo maar mee bel. Omdat ik nog kies aan mijn bel. Je wil alleen maar bel naar Jerem, maar hij neemt niet op. Dus dat denk ik van... Ik bezig met dingen toch met een... Daarom denk ik van dat bel ik Limbo 2. Ik belde Limbo eigenlijk voor Takanga Limbo, want ik weet, het zou precies zo'n gesprek... het zou precies zo'n gesprek worden. Dus wie dacht, joh, dat ik vind ook kies Limbo dan ik bel Limbo voor Holland. Maar goed. Je lacht hoe. I got it. Hey boy. Dus jij vindt wel dat het allemaal klopt wat er nu in Suriname gaat. Wat er nu in Suriname gebeurt. Hoezo? Look ook, maar je zit ook koers door de 20. Tamara naar 25. Look, die man teka wet aan. Om en koers bij de aan 17. Die awet tek aan direct aan taka goten naar 9. Ja. Hoe lang bleef je 9? 24 uur. Frans, Kogo Lukutaki, Sumana Desma, dat is Takanga mi Frans. Kogo Lukutuna Desma din one meki, Apolita wet kong. You don't want tak over het van dat die. Mino, Apolita wet no boon trefi. Pano boon trefi man. Oké, dat tabus kon nepre. Kusakakus. Geef mij nu Frans, oké. Ik ga je een duidelijke vraag stellen en draai niet eromheen. Die me exact. Hoe zie jij dat men de koers moet droppen? Nou, dat is een mooie vraag. Dat is een simpele vraag. Ik ga je één ding zeggen. Hoeveel minuten mag ik praten? Dan mijn radiostation, maar toch moet ik jou vragen. Hoeveel minuten mag ik? 2? Zal ik op 2 houden voor onze assemblee? Na 2 minuten wordt die microfoon uitgedaan. Zo voeren? Nee joh, ik heb het maar. Ik ga het in 2 minuten uitleggen aan jou. Ja? Nee, Arkie toch? 2 minuten, oké. Dan gaat mijn stopwatch. Hey, maar cool, eerste ding wat je leert, zal je leren HAVO-school uit de economie, eerste les van economie is de koers, valuta, currency, buitenlands geld, wordt bepaald aan de hand van vraag en aanbod. Yes? Dat is het. En als je die koers omlaag wil krijgen als staat, als regering, ja, weet je wat je doet? Dan moet je ervoor zorgen dat je produceert. Genoeg produceert. Als je genoeg produceert, dan heb je genoeg. Luister even, dat je produceert en exporteert. Huh? Ja, productie toch, bedrijven stimuleren. Ja, toch, productie, goud, akande, toerisme, overal. Maar anyway, je moet ervoor zorgen dat je genoeg US-dollar hebt. In aflafu, dat is hem. En dat mag je opnemen. En als je genoeg US-dollar hebt, als bank, dat heet dan interventie. Dan kan je altijd, als zo'n cambio daar dollar nodig heeft, geef je hem. En op een gegeven moment, als er genoeg dollar is op de markt, dan gaan we nego loon dollar, dan ga je koers. Want het is genoeg. Maar als je no abing, dan moet je bij het op straat in baka woyo. Want je no man jiming voor bij mitori naar Europa, naar Amerika. Dan je krijgt je hoge koers. Zo simpel is het. Het is de regering die voor verantwoordelijk is van. Dat heet interventie op de valutamarkt. Gooi je op naar 400 miljoen euro kasreserve en je pot in je zakken. Gooi het niet alleen voor... voering. Horen daarbij. Weet je... Omdat met je tapt toe, wat draait dat de maar pura money? Dat is een feit. Suma. VP Mina VP takik ba toch VP van het is gebruikt voor alu. PG. Migado, PG zegt het ook toch? Daarom moet wel je over. PG praat over verdenkingen. Oké. Wat is van trek gezegd? Ja. Nee, maar ik zou je uitleggen. Maar is het duidelijk hoe je een koers stabiel houdt? Even nou duidelijk wil ik het nog een keer uitleggen. Nou, voor het dood je leg me uit, ja. Oké. En makkelijk wie dan de zijkant de leg uit dat Lukuna Satan moet zijn. Oké. Praktijk aan de Rokozo. Oké, hoe werkt het in de praktijk dan? Praktijk aan de Rokozo. Junabe in Anu. Hoe werkt zo? Enigste manier hoe je deze mensen moet kunnen aanpakken is via een wet. En wat krijg je nu? Dat je kiest nou a trias politica. Per een rechterlijke macht op een gegeven moment ik was don't een studie van wetgevende macht. No power even in de plaats nou Frans. Nee joh, ik zie niet zo. In Frans, Arki. Dat slaap ik echt. Omdat je doet energie aan balsa eple, omdat die de mee eens dan de standaard.
Iedereen jeppie. Je staat je blind. Daarom. Maku iga skoro toch? Figa skoro deze op sana economie Iga toch? skoro ja. Wel, economie, you know, maar PSG pot na wet. PSG heeft op papier gezet op die 11 punten van Hoefdraad bij Sabi in een contract voor Clearfield. Dat heeft hij gezet. Of niet? Je leest het toch? Ja, en? Wat heeft Van Trek gezegd? Je praat andere dingen. Ik heb het over. Wat deed je mee over valuta? Daar praat ik daarover. Frans, ik geef je een mooi voorbeeld. Met sorry voor een bal en play. Hoe kan beïnvloed aan herverkiezing die. Dat kan je dan niet. Oké. Nee, ik heb het niet zo minutiaal maar zo ver. Ik denk van... van... Die adader schreef, leg uit naar school tot dat hier no. Een contract zou tekenen naar Clearfield. En minister de next op de hoogte. En ons op not-noti. En ons je onder ogen. PG taki, hoefdraad sap na ini. En verdenking. Adader schreef dat aan het troep. Je is bal zei plein, no? Het kan... Nee, jij hebt het over Van Trek, man. Jij vroeg mij over hoe die dollarskoers zo omhoog is en hoe je het kan reguleren. Is het duidelijk? Frans, dat nu was ik op sorry. Nee, maar mijn actie was mijn uitleg duidelijk of niet? Nee, is niet goed. Oh, oké. Je naam is je aan econoom. Ai, boy. You, Frans, you begreep het op het storen voor Boussaïd, naar Karam, naar voorzitter voor Vest. Dat is de leuke van deze man. Maar goed, dit is helemaal geen hoger wiskunde. Dit is nou simpel. Als je niet genoeg hebt... Maar ik denk nog zo voor de Frans. Dus hoe kunnen we onze mening geven van luister maar. Je denkt dat eigenlijk onder zo'n asambo. Maar in de praktijk kan men erop op de Frans. Hé, maar kon je klaar wie mooi iemand, joh. Maar ja, nou, econoom. Dat is helemaal niet economie, Tori. Het is nou simpel. Als je niet genoeg hebt, dan ga je zoeken op centrale markt. Waarom heb jij je voorzitter niet gebeld van hoe kan je zo'n blunder maken? Dus waar heb je het over dan? Ik zeg... Waarom heb jij je voorzitter niet gebeld? Waarom heb je zo'n blunder gemaakt? Is dat voorzitter? Toch kan je actie met zo'n voorzitter. Waar zijn je ontzettend, jong? Jezus, man. Dank u. Zo'n voorzitter heb je het over. Je pretendeert dat je journalist bent, dan programmamaker, zogenaamd in een support bepaalde... Zeg het gewoon. Ja, man, je takkie, maar hou het bij het onderwerp, maar waar heb je het over? Je praat toch over koers van koers, Eurocomité, van wat jij daar zegt. De massa drijft van koers op. Zoals de man dat Santoki begot napu. Te komen om dala. Wat kan je toch? Dan ben je voorzitter van een politieke partij. Als ze man dat die de man behoren man toch, de man bestroten man. PG Lusaman toch? Je doet het in de sabi? Man, laten we niet over praten, man. Ik ken mensen met vonnis op hun naam, hè? In zijn naam. Ik praat niet over vonnis. Luister goed wat ik zeg. Okay. Ik praat niet over vonnis. Mensen die misbruik gingen maken van die code. Oma sana de man behoren, man. De man teka ma moni, de man tek de dalapa, man. PG Lusaman toch? Dat zijn maar dat komt publiekelijk. Wat snap nou een voorzitter voor wat politieke partij doet een president? Luister, FPG... Je maakt jezelf chanteerbaar. Hé, maar ik bedoel, als PG die man vrij spreekt, dan is de man toch vrij? Neem ik aan? Zo, nou jij komt hem te. Nou jij komt hem te. Oh. Je ziet? Dus de valuta-wet, toch? Nou, bij implementeren te Frans. Die PG Lusaman. Ja? Want if de valuta-wet bij implementeren, Amandi is niet Lusu. De man bekrap alle den dalateki. Maar dat nog gebeurt. Dat dama lusu nou dama. Ik kon nou nange herkambio. En mensen ama mag van een support in die politieke partij sa ama wani. Toch? Maar dat komt hij toe demonstratief. Ik geef bij voor een force. Zij dat voorzitter naar zijn penningmeester go. Ik weet het niet. Ik vind politieke partijen sponsor in Suriname, dat is... Marco is duister, man. Weet je hoeveel mensen bij... Ja, natuurlijk, man. Weet je hoeveel mensen bij NDP en Bouterse omheen zitten te vreten omdat ze ooit geld gestoken hebben in campagnes? Dat, nou, ja. Ik keur dat af. Sowieso. Ik wil dat... Dat gebeurt hier, maar je ziet ze niet. Waar? Hier? In alle verkiezingen heb je sponsoren. Ja, maar maak ze openbaar. Dat is wat ik vraag. Dat is wat ik wil.
Wat er hier openbaar gemaakt? Jawel. Ik vreet mijn schoen op. Dat bij Morotsu. Nee, niet alles hoor. Ja, niet alles. Ik vriend, ja, hier WOB, man. Dat is wet Ja, openbaarheid maar bestuur. niet alles, vriend. Weet je dat... Zolang we nog wat dala in de heren noti. Maar weet je dat... Ik ben eens met je dat hier ietsje transparanter is. Ik weet niet of het ietsje is, maar weet je dat de politieke partijen ook geld krijgen van de staat hier? Voor een WB, wetenschappelijk bureaus. Jawel. En dat je alles moet opgeven wat aan de inkomsten. Weet je wat ik leuk vond, Frans? De VAP kon ja, NPS kon ja, is dat niet ook? De Makosukuponds, is dat niet ook? De aanhang voor de manja, de organiseert bijvoorbeeld meetings, prima. Want verkiezen is een dure grap. Ja? Toch? Dat je guaternan, dat je kiezen, want in de politiek usap dat net zoals aan ego. De bijaan man die want projecten. Lever money naar partij. Dat mij doen, de mij sponsor je. Dat je een economie bijvoorbeeld 100 miljoen. Maar het is zo'n project kon dan, is dat niet daarin. Dat is 400 miljoen. Huh? Nee, die man geeft je 100 miljoen, maar straks als je daar zit wil je 400 miljoen hebben. Nee, maar nee, actie 400 miljoen. Maar projecten dat hij meer dan die 100 terugverdient. Frans, je sapt dat je, temigi je 100 miljoen. Ai. Projecten zijn investeren aan. Dat is van go. Hoe ontkennen, hè? Maar vind jij dat goed dan? Nee, logisch niet. Oké. We kunnen af. Wat sta je kiezen? Eindelijk man, die hele avond zijn we nu eindelijk pas op één lijn. Nee, go boeren tussen Uno. Nee, je tak over regering. Je tak over alle regeringen, alle verkiezingen die bevinden plaats. Maar weet je dat ik niet geïnteresseerd ben in 50 jaar geleden, 70 jaar geleden? Je moet je geschiedenis kennen om het over heden te praten. Ja, natuurlijk ken ik mijn geschiedenis, maar ik heb het nu over nu. Dan ben je verboden te maken, je wordt over bepaalde zaken, dan ben je dat niet gado. Dan feit je in de godnaki. Nee, maar je kan dingen niet van wat nu gebeurt doortrekken van het is 70 jaar zo geweest, dus dat mag door. In change toch, vriend? We zijn in een andere tijd, man. Ik bedoel, het enige wat ik weet is dat 10 jaar geleden de koers 82 was en vandaag 28. Nee. Nee. Samsa? Waarover je moet praten. Hoe is het tot stand gekomen dat ik kies in time dat Mako jaren nog. Ik was bij de 82. Amal komt bijvoorbeeld 16. Toch? Ja. This place zei de akkoord tot 16. Ik kan time dat ja, maar de man voert toch. In tak over een crisis. Ik zal je één ding vertellen. Alleen de NDP en Bouterse praten over een wereldcrisis die niemand kent in 2014, 2015. Minusaba-crisis dat die. Ik ken hem. Dat is dat wat NDP steeds roept. Autoprijs nog bij erop. Ja. Olieprijs nog bij erop. Nu wel. Bauxietprijs nog bij erop. Waarom wil je niet erover praten? Dat is niet waar, man. Wat zijn feitelijk in dit toch, Frans? Ja, maar we komen niet uit, no? Regering bij verdient op go-to olie, bauxiet, 100 miljoen. Wie is aan het kelder, de mij verdient 40 miljoen. Jij nu. Maar je moet regeren. Hoe? Ze kunnen je alles wijs maken als je NDP'er bent, dan geloof je alles zonder te onderzoeken. Frans, dat ben je de eens. Bakka. Dan nou je verdient een 40 miljoen. In hoor je toch toch? Toch? Daarom niet tegen dat we gaan terugbakken. Want dat zei ook eens nou. Alle regeringen die bekort doen, zoals de mij tegen man pot in lanti. Eroko die lanti. Overheidsapparaat, digitumsi. Niemand probeert de kat de bel aan te binden. No man. Voorzitter de mij voor politiek, alla, na zo loyaal de mij tegen poti. Zij ik is nou, die je kies. Ja. Man. Praat niet over overheidsapparaat. Gisteren is toch een nieuwe een beleidsadviseur benoemd bij sociale zaken door Messi Cabano. Hoe heet die mevrouw weer? Je geeft de info. Suma, Patricia Cameron. Ano Cameron, man. Panomere. Miss de Kiboluto. Ano nee zo. Karas man en nemberda. Lespekin. Maar dat is ook een titel. Maar nee. Maar, nee, Frans. Sorry. Frans. Garo, jongen.
Ik Die zeg dit al... op een radio, je bent een voorbeeldfunctie. Dat is precies wat Sande. Mi ano, umbrada, voor de karing dit NPS, die bij de NPS. Taki nakasma. Nee, ja, dan. Patricia van Nommer op afhaning, ook Karen no, iemand maar. Mag ik iets vragen? Ik neem antwoord eerlijk. Wie was de... Jij zegt, we gaan niet terug. En dat doe jij nu. Dus als Samson zei, corrigeer me. Je gaat terug in het partyverleden. Maar, meneer, in het verleden, dat is gewoon een bijnaam van haar, toch? Ja, dat jij doet nou. Nou, bijnaam gewoon aan het verleden. Nee. Vorig jaar misschien ik dacht best de Kumolu. Net iets maar corrigeer me. Nou je met een tempo. Hey, man, ik wil niet voor mensen praten. Patricia, heel veel succes. Dan een nieuwe functie, laten we het daarop houden. Maar vorig jaar heb ik er gezien zeggen van... Ik dacht Miss Bolu, met Dick Bolu, niks aan de hand. Huh? Waarom ben je zo koppig, jongen? Ik weet het niet. Jij zoekt zoveel punten, maar vertel je Matteo. Nee, niet punten. Ik ben dit op radio in de botak zo Frans. Huh? Ik ben dit op radio We zijn in de botak zo. Maar we zijn live op de radio nu. Nee, dat is niet waar. Oh, ik denk naar de Torif Malayo. Meteen je toch de hele dag, we zijn op de radio. Moet ik het uploaden of niet? Daar regel. We zijn op de radio. Ik zeg, kom op man, je bent mijn Mattie. Ga je toch niet verrassen? Ik zeg van joh, ik wil de Limbo spreken. Maar waar is hij? Want ik hoor hem niet. Dus ik denk van ik bel jou, Limbo 2. Niti Kaba heeft aangegeven van Patricia Nommeren. Is beleidsadviseur op politieke vlak. Oké. In Afveld. Arki in Afveld. Patricia Sabaveld, Moro Misikaba. Oké. Moro aan minister. Man, ik ga Als we low wage, Arki bosa met dat. Als we boro in een low wage, stap we nodig naar de society. Als we die aan minister advies. Maar wat krijg je? Zijn die mi lazy, Misikaba Kong, dat den benoem, Patricia van Nommeren, leki beleidsadviseur, mitak migado de Chireng. Ja toch? De Chireng. Zeg je? Ja, je weet precies hoe Surinamers zijn. Hey. Men gaat naar jouw verleden. Oké. Men gaat niet gaan kijken van... Wat is haar verleden nou? Ik ken haar verleden niet. Ik ken haar wel. Oké, ik ken haar verleden niet en ik vind haar verleden niet interessant. Mooi. Now you talking. Ja, ik weet wel dat ik, en jij was erbij, ik was ooit presentator van een contest, een danscontest. Je gaat weer in het verleden. Ik vertelde jou waar je bij was, toch? Nee, we gaan in het verleden nu. Laten we praten van, wat is zij nu geworden? Wat is de waardevol ten aanzien van NDP in het veld? Hey, sterker nog jongens, ik praat nooit over mensen, dus dat wil ik niet eens bespreken over haar. Dat doe je wel. Nee, want je zou niet praten over content. Ja, wie had deelgenomen, zij had deelgenomen, Eva Wien of Anno Wini. Nu ben je erbij toch? Ik was toch die MC? Natuurlijk. Wel, en hoe heet het contest? Ik ben een Patricia van Nommeren contest. Nee, in de radio moet je nu eerlijk zijn. Hoe heet het contest dan? Patricia van Nommeren contest, want dat is wie niet. Oké, nee, het contest heette Karen Jimmy. Laten we afronden netjes. Laten we het netjes houden, man. Dan houden we netjes dan. Maar anyway, voor de mensen die het niet wisten, het was Modra Poco dadelijk. Het was een Poco Miss Dikkie Bolu, you. En toen heeft ze gewonnen. Laten we gaan kijken, wat is er nu waard? Wat heeft ze heel veel voor mensen gedaan in het veld? Is dat niet ook? Is dat om eens met de Patricia van Nommeren dankbaar? Natuurlijk, weet je hoeveel mensen, Frans? Sterker nog, hè, je zou moeten weten maar hoe ik dit succes gunt en alles, man. Natuurlijk. Ik gun het toch. Hoe lang Pati struggle? Nee, maar niet van struggle. Oké. Als man nou een waarde die apart als maar ook het struggle. Nou, lefa, Cedric van Samson. Toch? Als moet naar NDP, als go naar VAP, look wat er aan Aroko. Ze hebben een beloon, prima. Met China, man, met Verstera, man. Nee, maar we zijn op Patricia beland, hoor, omdat wij... Je had het over ambtenaarapparaat, dat maar biggie dan met dat van... Voorbeeld Sami, Frans, een voorbeeld Sami Eji, na een toegevoegde waarde. Amar Rokotranga, je wordt beloond. Mooi. Pati Rokotranga in Afveld, toch? Vanaf 2010. In Boschipati Tapaveld.
Saadu. Maar ja, je weet niet hoe die nou moet zijn. Men gaat altijd naar je verleden. Ik ken haar verleden niet. Ik ken haar verleden niet en ik vind haar verleden niet interessant. Jij niet. Maar daarom als je op Facebook gaat, is dat niet op de met post om een soort film. Nee, het enige wat ik kan zeggen van haar, ze had meegedaan aan een contest en het contest heette Miss Dickie Bolo en die winnaar, zij was de winnares van het contest. Punt. Voor de rest, Mino Sabi, het was met bikini op podium en wie heeft iets op zijn Dickie Bolo toch? Moet ik jou vertalen? Nee man, ik wil jou vertellen weet je wat Dickie Bolo betekent? Ik weet het niet, jij zou het beter weten. Ino Sabi, jij was daar toch? Wat deed je daar die avond? Ik zat met jou toch? Je weet het toch? Zij weet het erop hè? Ik was niet de organisator hoor. Nee, je bent niet naar orga. Nee, ik was al toehoorder. Oké, jury nog? Nee, toehoorder. Oké, ik dacht jij was jury. Nee, jij wist er meer van, want je bent de MC. Ja, MC is alleen maar praten en aankondigen en afkondigen. Nee, echt niet. Dat is dan wat deed de MC meer dan? Je bent tot in details. Nou. Je werd ervoor betaald door de organisator. Hey man, ik heb zoveel dingen gedaan waarvan ik spijt heb. Hè. Achteraf, maar ja, overleving, modus. Nee, ik zou nu niet zo'n contest willen presenteren man. Men maakte gebruik van jouw kennis en kunde. Ja. Je werd er daarvoor beloond toch? Ja, maar je weet wel wat op een gegeven moment was je ietsje populairder. Je populair. Je voor mij tegen het podium. Internationale artiesten kon. Oesab dit op een gegeven moment ik begin te concurreren. Nee, concurreren. Maar elimina. Dit op radio als je zoveel praat, ga ik deze opname niet uploaden, hè? Nee, je gaat het moeten uploaden. Want ik zie iemand hier, jongen. Frans Pinas, het lijkt alsof het een broer is van Kenneth Sloten, met wie je nu praat. Is dat Kenneth Sloten, no? Kenneth Sloten? Ja. Ja, ik heb samen met hem in het leger, toch? Oh, daarom. Want iemand zegt precies hier op de app nu van... Het lijkt alsof je met de broer van Kenneth Sloten praat. En ik had ook al een interview met Kenneth. Het ging ook zo. Ja, wat ik je zei... Die persoon heeft zijn of haar mening gegeven. Ik ga niet daarop reageren. Ah, boom. Oké. Anders wordt het een discussie. Nee, dat is waar. En dat voorkom ik altijd. Nee, maar weet je, nog een keer hè, tot de besluit, ik wilde niks over Patricia van Hammeren zeggen. Ik wil alleen maar zeggen, jij had het over ambtenarenapparaat, dat er mensen te veel in zitten. En ik zei, gisteren is iemand nog benoemd, toevallig, in het apparaat. Ja, dus dat bedoel ik. Ja. No. Daarom hebben we te groot ambtenarenapparaat. Per bovenvoer overheidsfinanciën en go. Je snapt toch? Die mannen moeten saneren. Ja, dat moeten saneren. Lijkt me wel. Kijk, laatst had men een politiek debat via STVS. Had je Noor Mohammed van VAP. Ja. Die aangaf van ja, als we de verkiezingen hebben gewonnen. En als we aan de macht zijn gekomen, dan gaan we die ministeries droppen. Ja. Dat heeft niet aangegeven tot bijvoorbeeld als het 10 of 11 of... Maar zijn dezezelfde mensen, toch? Die de 17e ministerie hebben gecreëerd voor Partij Luhur. Ja. Hey, maar luister vriend, net zei je van over Patricia gaan we niet naar het verleden, dus laten we ook hier houden bij het We hebben het over de apparaat van die overheidsapparaat. Daarover heb ik het. Oké. Wat zeg je, Bouterse 3? Wat zeg je, ben je klaar? Gebeurt het, Bouterse 3? Zien we Bouterse 3? Vraag je naar mijn mening of moet ik op de stoel van Maurice de Hond zitten? Ja, alle stoelen, zeg je niet, jouw mening. Nee, dat kan ik niet, want die mensen hun stem gedaan, weet ik niet. Maar als je me vraagt van wat heb je graag, dan zeg ik vrijwillig verplicht dat deze regering doorgaat qua het werk wat ze gedaan hebben om het af te ronden. Mooi zo. Oké. Dat is mijn mening hoor. Dus jouw mening is dat deze mensen blijven zitten waar ze zitten en dat ze het werk afronden? Ja. Hoeveel jaren nog? Hoeveel termijnen zou je Bouterse nog willen geven? Wie?
Jij? Qua Bouterse leeftijd is dit zijn laatste termijn. Dus hij gaat nog voor 5. Qua Bouterse leeftijd, luister goed wat ik je zeg. Snap je? Hoe oud is hij nu? 73? Ik dacht 74, maakt niet uit. 74. Maar laten we aannemen dat hij 74 is. En met 5 jaar dan wordt hij 79. Is toch wel al voldoende? Oké, dus dan hij... Dan gaat hij moeten overdragen. En dat gaat hij ook doen. Ah, wie? Wie? Er zijn toch opvolgers? Oh, oké. Ken je ze? Wie je niet denkt. Hij is capabele Surinamers hoor. Maar ook bij de NDP? Overal. In VAP, in NPS. Nee, NPS en VAP zou ik best geloven. ABOP, PL. Ook bij de NDP. Ik vraag alleen maar voor iemand anders. Er zijn kaders in NDP. Er zijn kaders in VAP. Er zijn kaders in NPS. Ja, mooi toch? Nee, omdat ik wil niet doorgaan hoor, maar soms hoor ik wetten en die worden allemaal aan de kant geschoven. Denk van, bepaalde wetten worden aangenomen toch? En die worden allemaal van de tafel geveegd door PG, omdat ze niet kloppen. Door PG, de rechterlijke macht. Niet PG, maar de rechterlijke macht. Ja, maar en wie is daartoe bevoegd? De rechterlijke macht. Nee. Je zegt constitutioneel of wil je zeggen? Ja toch. Aboenaspan. Ik hou het hierbij, want je gaat je weer op glad ijs begeven. Als je me zegt dat het er niet was, nu hebben ze het geïmplementeerd, adeno. Dus alle wetten oteki, want een constitutioneel hof, no kan gos don't pas toeren van rechterlijke macht. Dat weet jij niet. Bliksemsgoed. Constitutioneel hof moet alleen wetten toetsen. Sa regering naar een wetgevende macht eki. Dat is een attack voor een constitutioneel hof. Dat hoeft mij niet uit te leggen. Mijn vraag is in een trias politica. Nee, je doet dat of je het weet, maar je maakt misbruik van het gebruik. Oké. Je verdraait heel veel dingen. Jezus man, ik kan die wetten verdraaien zelf. Je geeft me te veel power man. Nee, mijn vraag is van... Oké. Nee, dat is goed. Ik weet alleen maar van trias betekent 3. Rechterlijke macht, uitvoerende macht en wetgevende macht. Mijn vraag is er ruimte voor een vierde poot? Wie is de hoogste baas van die trias politica? De rechter in Suriname. Hoogste rechter in Suriname. Nee, dat is niet waar. Oké. Jullie bent zo. Je hebt gelijk. Ga je huiswerk maken. Hey vriend. Van die 3 machten is de wetgevende macht de hoogste macht. Ik weet niet waar je over praat. In een rechtsstaat heeft de rechter het laatste woord. Punt. Frans Pinas. Je hebt gelijk, maar ik zeg in een politica, de wetgevende macht is de hoogste macht. Ik weet niet waarover de hoogste macht... De rechterlijke macht gaat met de wetten van de wetgevende macht moeten werken. Als een wetgevende macht nooit een wet doen, dan heb je de constitutioneel hof die dat gaat toetsen. Niet de rechter. Het is niet aan de rechter toebedeeld. Dat weet jij en ik ben het goed voor hem. Maar wanneer is zo'n andere discussie? En ik vind niet dat... niet om wat, maar ik wil deze discussie niet met jou voeren. Maar als je maar vasthoudt dat in een rechtsstaat de rechter het laatste woord heeft. Constitutioneel hof, iedereen... zelf met de constitutioneel hof, als je niet eens bent, mag je altijd nog naar de rechter gaan. Maakt niet uit wat kost je. Dat is wat ik zeg. En dit bedoel ik toch? Dit bedoel ik. Oh, oké. Internationaal Ghana, wetgevende macht is de hoogste macht. Dat is mooi. Ik weet niet, ik weet niet over wat de hoogste macht is. Ik vind de president de hoogste man in Suriname. Wat je vindt moet je inleveren in staat goed. Ik vind de first lady de hoogste vrouw bijvoorbeeld. En assembleevoorzitter. Maar ik heb het over rechtsstaat en daar gaat de rechter overal. Die heeft het laatste woord, de rechterlijke macht. Nu kan je ludiek praten, hè? Oh, oké. Nee, maar wie meer power heeft en wie governor, Chotelal, Donald Duck, Bisikaba, Hamam, I don't care. Dit op radio, de onmachtig verkeerd zijn. Nee, toch? We moeten de juiste dingen aangeven, toch? If you fout of niet fout, dan kan de juristen zijn archie. Dan gaan ze ons corrigeren. Maar vriend, als ik iets niet weet, hou ik meestal mijn bek, man. Dus als ik iets zeg over je op de radio, dan is het 99,9% waarheid. Yes? Wie? Ik, Frans Pinas, zeg dat. Oké, Abompa. Jezus, man. Luister nou, ik ga jou bedanken. En, ja?
Ik bel je weer, maar... Moet ik je weer bellen binnenkort? Nee. De persoon die je moet bellen voor advies, Arman van der Zand. Maar als je die wil, zal ik die nu bellen voor jou even kijken hoe laat het in Suriname is. Je mag hem bellen en vragen toch? Dan wil ik ze maar lezen. Oké, vriend, luister naar mijn radioprogramma's. Die mannen zijn vaste panel bij mij van de Staan Asset. Allemaal. Ik draai straks al een interview voor je. Blijf luisteren, ja? Over constitutioneel of. Kan je luisteren? Wil je blijven luisteren? Ik draai hem gelijk na ons gesprek. Draai ik een met Van der Staan of Asset. Ik weet niet wie ik ga spreken. Blijf luisteren. Van der Staan. Jij bepaalt. Hij is bestuurkundige. Nee, hij is oud AG. Maar dat is iets anders. Ik spreek je wel. Ik heb het over de directeur van het kabinet van de president. Etienne van der Staan. Etienne bedoel ik, ja. Oké, ik zou iemand hier in die... Maar maakt niet uit. Ik bedoel, als maar in waarheid is als het over... Ja, maar Arman en Etienne zijn op dezelfde level. Oké. Ja, man. En is het niet? Aboe, dat is pan. Je zit ervan brade de man. Letterlijk nog. Je won't begrijpen in dat kringen dat je maar in Odoro. Dat is waar. Unodoro next. Niet althans, jere. Daarom laat ik staan het woord, toch? Ja. En jij probeert te vissen en in de discussie te gaan. Nee joh, ik leg die andere kant uit. Ik ga niet in discussie, ook niet met jou. Als jij luistert, dan zul je merken dat het helemaal geen discussie. Ik poneer een stelling. Het mooie van een discussie, Frans, is dat we niet eens worden met iets. En dat is het mooie, maar we respecteren onze meningen. Maar je hebt het idee. Oké, Mitra gaat bouwen. Het is Mati. Hoor eens vast, ja? Nee, dat is waar. Nee, oké. Maar dat maakt niet uit toch, man? Wat is zo mis mee? Oké, die VAP-sympathisant. Aboempa. Dank je. Je luistert naar Standvaste Radio. Heb je ons gemist? Check ons op standvasteradio.nl.